Vandaag op 16 januari in 1919 werd alcohol verboden in de Verenigde Staten. Dit was geen dry January, maar het startschot voor de radicale drooglegging. Wat volgde was een nationale kater, vol onverwachte gevolgen en een samenleving op zijn kop. Maar stel je voor dat Amerika nooit was drooggelegd. Hoe ziet vandaag eruit in een alternatieve realiteit? Oké, laten we eerst teruggaan naar 1919. Op deze 16 januari wordt Amerika gereinigd. Tenminste, dat wil de overheid je doen geloven. Het 18e amendement is aangenomen. De drooglegging is een feit. Alcohol is vanaf nu verboden, want het is de wortel van al het kwaad. Dronken vaders ruïneren gezinnen. Zatte jongeren terroriseren de straten en lamme politici beschadigen de politiek. Maar wat denk jij? Sipt iedere Amerikaan vanaf nu aan de groene thee? Integendeel. Zodra de wet van kracht gaat, veranderen gezellige kroegen in illegale speakeasy clubs, waar je alleen met een wachtwoord binnenkomt. In New York zijn er tegen 1925 zo'n 100.000 van deze geheime clubs. Maar hoe vullen ze al die miljoenen glazen als alcohol verboden is? Nou simpel, die komt uit illegale schuurtjes, waar zogenaamde moonshiners zelfgemaakte brouwsels maken. Maar let op, die drank is levensgevaarlijk. Veel mensen worden ziek, blind of overlijden zelfs na een slok van deze chemische cocktails. Maar er is nog een reden om niet te proosten op de drooglegging. Het geeft de georganiseerde misdaad een enorme boost. Gangsters, zoals Al Capone, veranderen Chicago in het epicentrum van illegale drankhandel. De immoraliteit die de overheid probeerde te bestrijden, wordt vervangen door wetteloosheid en bendegeweld. Wist je dat het fictieve Gotham, de thuisstad van Batman en de Joker, hierop geïnspireerd is? Maar wie is de echte Batman in deze tijd? Zeker niet de overheid. Corrupte politici werken samen met de maffia, waardoor de georganiseerde misdaad vaak slimmer is dan politie en justitie. Bendes zoals de Cosa Nostra, geïmporteerd door Italiaanse immigranten, transformeren tijdens de drooglegging van kruimeldieven tot professionele criminele netwerken. Ze huren advocaten in, wassen miljoenen wit, smokkelen bootladingen drank vanuit Canada en sluiten deals over landsgrenzen heen. Al Capone en andere straatkoningen verdienen absurde bedragen, terwijl de overheid miljarden aan gemiste belastinginkomsten ziet verdampen. Ironisch genoeg worden de jaren 20 bekend als de Roaring Twenties, een tijd vol jazz, extravagante dans en glitterjurken. Terwijl de overheid probeert moraal op te leggen, lijken Amerikanen dus juist losser te worden. Wijn wordt gesmokkeld in holle wandelstokken, rum verstopt in jassen en whisky zelfs in benzinetanks. De feeststemming van de jaren 20 eindigt abrupt met de Grote Depressie. Moraal maakt plaats voor keiharde financiële noodzaak. Geld dus, want alcoholbelasting kan miljarden opleveren. In februari 1933 wordt het 21ste amendement in recordtijd aangenomen en wordt de drooglegging afgeschaft. Voor het eerst in de Amerikaanse geschiedenis wordt een grondwetsartikel teruggedraaid. President Franklin D. Roosevelt, blij met de extra belastinginkomsten voor zijn New Deal, waarschuwt de Amerikanen nog wel: ga verstandig met deze vrijheid om. Dus, eind goed. Alles goed? Helaas. De criminelen verdwijnen niet meer. Ze hebben tijdens de drooglegging geleerd hoe je een echte ondergrondse onderneming runt. Het glas is niet half vol of half leeg. Het is gewoon helemaal leeg. Laten we nu naar vandaag in onze alternatieve wereld gaan. Op deze 16 januari kan je in Amerika nog steeds naar de kroeg gaan en daarna dronken naar huis strompelen. De georganiseerde misdaad richt zich hier op kleinere markten, zoals gokken of prostitutie. Gangsters zoals Al Capone
hebben daardoor een veel minder spectaculaire en gewelddadige reputatie. Zonder deze iconische criminelen is het imago van de gangster in de popcultuur hier totaal niet bijzonder. Geen machtige, charismatische godfather. Robert De Niro, die speelt de rol van een sigarettensmokkelaar. En de Joker, die is hier een belastingontduiker. Niet echt sexy, toch? In deze wereld ontbreekt de mystiek van de Roaring Twenties, met geheime clubs en de romantiek van verboden drank. De Amerikaanse jazzscene is hier niet rebels, maar volledig mainstream. Er is niets spannends aan. Alcohol drinken is hier ook niet bijzonder of stoer, maar eerder gewoontjes. Martinis, die zijn hier vooral onderdeel van een chique 3-gangen maaltijd, niet van een duistere achterkamer. De Amerikaanse overheid zwemt ondertussen in het geld door torenhoge alcoholbelastingen. De over-the-top villa van Al Capone, daar woont in deze wereld gewoon een minister in. Dankzij die belastinginkomsten komt de Grote Depressie hier veel minder hard aan. Franklin D. Roosevelt wordt nooit president, want zijn speerpunt, het legaliseren van alcohol, is hier overbodig. En zijn New Deal hervormingen, die zijn ook al lang toegepast door de overvloed aan belastinggeld. Maar paradoxaal genoeg blijft in landen zoals Nederland cannabis zwaar verboden. Deze wereld kent namelijk niet de lessen van een mislukte drooglegging en zal nooit experimenteren met gedoogbeleid of legalisatie. Hoe tegenstrijdig het ook klinkt, terwijl alcohol hier altijd legaal blijft, is het glas in deze wereld minder leeg. Minder drama, minder uitbundigheid, maar ook minder kleur. Het maakt deze wereld een stuk grijzer en saaier. Terug naar onze eigen wereld, waar het 18e amendement wel werkelijkheid werd en Amerika zijn illegale kaarten moest uitzitten. Maar wat vind jij? Is het verbieden van alcohol of drugs een goed idee of juist niet? Laat het mij weten in de reacties. Ik ben benieuwd naar jouw mening. Vond jij dit interessant? Geef dan een like en abonneer je op dit kanaal. Want de volgende keer vraag ik mij weer hardop af